We vertrekken vandaag weer vanuit Zumaia, opnieuw langs de Baskische kust. Al snel fietsen we richting Getaria, een pittoresk vissersdorp dat wereldberoemd is om zijn Txakoli wijn en als geboorteplaats van ontdekkingsreiziger Juan Sebastián Elcano, de eerste man die de wereld rondzeilde. De route naar Getaria slingert langs de kust met prachtige uitzichten over de oceaan en de silhouet van de opvallende berg San Anton, ook wel de muis van Getaria genoemd, komt steeds dichterbij. Na een korte verkenning van Getaria rijden we verder langs de Atlantische kustweg naar Zarautz. Deze brede kustplaats staat bekend om zijn 2,5 kilometer lange strand, het langste van het Baskeland. Het is een paradijs voor surfers en wandelaars. Terwijl we langs de promenade fietsen, voelen we de bruisende sfeer van dit levendige stadje, waar strand en stad naadloos in elkaar overlopen. Vanuit Zarautz slaan we af naar het binnenland, richting het charmante vissersdorp Orio. Orio heeft een rijke traditie in de visserij en staat vooral bekend om zijn gegrilde zeebrazen. In de oude haven proef je de authentieke sfeer met kleurrijke bootjes en gezellige terrassen langs het water. Na een korte pauze in Orio keren we terug naar Zumaia, opnieuw begeleid door het uitzicht op de Atlantische kust. Deze rit combineert historische dorpjes, culinaire tradities, lange stranden en vissershavens. Een perfecte ontdekkingstocht door de Baskische kustlijn.